Ik heb in mijn jonge jaren Drees goed gekend. Samen zaten we achter de vrouwtjes aan. Wij zijn JB, ja, lik me. Zitten. Vader was in zijn tijd een beroemd chirurg. Tegenwoordig houdt hij zich alleen nog maar bezig met zijn wetenschappelijke geschriften en uitvindingen. Mooi. Het lijkt wel een object daar. Objet daar. Wat is het? Oh, het zal wel weer een apparaat zijn voor het spalken van botbreuken. Ja. Niet waar, vader? Of misschien is het een prothese ter versteviging van niet geheel meer goed functionerende gewrichten. Melk? Nee, dank u.